Het dagelijkse schoolvervoer is vanaf maandag niet gegarandeerd, zegt de voorzitter van de organisatie van bus- en boothouders in Suriname, de OBS. En dat is Antonius Pocky tegenover onze redactie. Indien de acties komen, zullen de leerlingen weer eens de dupe worden van de problematiek, beseft de organisatie. Echter komt aan de andere kant het financieel verkeer van de bus- en boothouders in gedrang. Ondanks de gevoerde dialoog met het ministerie op 22 januari blijkt de late uitbetaling van de gelden een terugkerend fenomeen te worden, betreurt Pocky. Het is niet de bedoeling dat we moeten staken om de gelden te ontvangen, maar daar lijkt het wel op, zegt de OBS-voorzitter. Overeengekomen was om de stortingen op de 17e van de maand te voldoen. Gebleken is dat alleen in de maand januari de regering zich heeft gehouden aan deze afspraak. Want wij, schoolvervoerders en bootvervoerders, wij hadden een afspraak toen de tijd met het ministerie dat elke den tiende van de daaropvolgende maand de vervoerders zouden beschikken over hun geld. En we hebben gesproken met de leiding van het ministerie. Duidelijke afspraak gemaakt, alles op papier gezet. En we hebben gevraagd van minister, u geeft telkens aan van het is te snel, te vroeg. Den tiende van de maand wordt bijna nooit gehaald. Geef ons een indicatie waarvan u denkt van, kijk nou meneer Pocky, teken die tijd, dan zullen we dus wel in staat zijn om te kunnen betalen. Ook het vakantievervoer is lamgelegd, waardoor de docenten die in het binnenland werken niet kunnen afreizen naar de verschillende gebieden. De vakantievervoerders hebben slechts de vergoedingen tot de paasvakantie van 2023 ontvangen, zegt Pocky. En we zijn nu, paasvakantie is al voorbij 2024, dus een jaar terug hebben ze geld gehad. En ze kunnen niet uitvoeren. Dus die groep van leerkrachten, die groep is dus toch in Paramaribo gestrand. We wachten op de uitbetaling. Indien de gelden vandaag niet op de rekeningen van de bus- en boothouders staan, is het schoolvervoer van maandag 22 april niet gegarandeerd.